Bij het bouwen van de nieuwe wijk Leidse Rijn was verbinding met de stad erg belangrijk. Deze verbinding kwam er door een dak te leggen over de wegen die tussen de Leidse Rijn en de stad liggen. Zo ontstonden de A2 Leidse Rijntunnel en de Stadsbaantunnel. De ruimte op de tunnels, zoals het Berlijnplein, dragen bij aan een prettige en veilige leefomgeving. De Stadsbaantunnel is de enige tunnel van de gemeente Utrecht die valt onder de tunnelwet, omdat de tunnel langer is dan 250 meter. Deze wet stelt veiligheidseisen waaraan de tunnel moet voldoen. Zo moet de tunnel dag en nacht worden bediend en bewaakt. Rijkswaterstaat beheert de A2 Leidse Rijntunnel. De gemeente Utrecht beheert de Stadsbaantunnel. Soms moeten we de Stadsbaantunnel sluiten om onderhoud uit te voeren. Dit is nodig om ervoor te zorgen dat de tunnel veilig blijft. Daarom voeren we een aantal keer per jaar onderhoud uit aan de Stadsbaantunnel. We controleren en onderhouden dan de hele tunnel. We zorgen dat het verkeer hier zo min mogelijk last van heeft. Het gebeurt ook wel eens dat de tunnel onverwachts dicht moet. Dat heeft te maken met de regels van de tunnelwet. We sluiten de tunnel bijvoorbeeld als er een storing is aan een van de technische installaties of als er een ongeluk in de tunnel gebeurd is. Ook als er file in de tunnel dreigt te ontstaan, laten we tijdelijk geen andere voertuigen toe. We sluiten de tunnel tot de drukte is verminderd. Dat doen we voor de veiligheid van de automobilisten in de tunnel. Mocht er een noodsituatie ontstaan, dan is het belangrijk dat mensen de tunnel veilig en snel kunnen verlaten. Als de Stadsbaantunnel dicht is, zijn er vaste omleidingsroutes. Met de Stadsbaantunnel houden we Leidse Rijn een fijne, goed bereikbare en veilige plek om te wonen, te werken en te ontspannen. En met de veiligheidsmaatregelen zorgen we dat alles in de tunnel in goede banen wordt geleid. Meer informatie? Kijk op www.utrecht.nl/stadsbaantunnel.